Een frisse halve liter bij de lunch op de skipiste. Ik moet toegeven dat ik er zelf ook van kan genieten, maar het brengt risico's met zich mee. En die risico's bespreek ik met onze journalist Joos Meesters. Joos, voor veel mensen hoort alcohol bij een skireis, maar welke risico's brengt het met zich mee? Wel, Mathis, zoals we wel weten, kan alcohol zorgen voor wat minder coördinatie. Je kunt er ook wel overmoedig door worden, wat op een skipiste misschien niet het beste idee is. Dikwijls zijn we ook al wat vermoeid of zo op skivakantie en misschien zit het skiën ook niet meer echt goed in de benen en dan kan dat een gevaarlijke combinatie zijn. Ik heb daar eens een paar verzekeraars over gecontacteerd en ja, exacte cijfers hebben die niet, maar ze bevestigen wel dat alcohol een aandeel heeft in een bepaald percentage van de ski-ongevallen sowieso. Kunnen die verzekeraars zich dan ook terugtrekken als je alcohol in je bloed hebt bij een ongeval? Dat is zeker zo, ja. En vanaf wanneer dat is, dat vind je terug in de kleine lettertjes meestal. De verzekeraars die ik gecontacteerd heb, die hanteren limieten van 1,2 of 1,5 promille. Dat is wel al behoorlijk wat, hè. Als je weet dat hier in het verkeer 0,5 is, 0,5 promille is de limiet. Dus daar zitten we dan al fors boven. Ik heb het ook eens aan ChatGPT gevraagd en voor een man van mijn postuur gaat dat die 1,2 of 1,5 promille, dat zou toch overeenkomen met een 8-tal alcoholische consumpties op korte tijd. Oké, dat is redelijk wat. Gebeurt het veel dat mensen na een ongeval onder invloed voor de kosten moeten opdraaien? Ja, het gebeurt zeker. Dat geven de verzekeraars aan. Al zijn ook daar ook niet meteen exacte cijfers over voorhanden. Niet onbelangrijk is dat zij aangeven dat die kosten ook wel hoog kunnen oplopen op skivakantie. Omdat als een helikopter of zo je moet komen redden, dan dat zijn sowieso hoge facturen. Of als er een reddingsoperatie moet gebeuren of zo. En misschien ook niet onbelangrijk is om te weten dat zelfs zonder ongeval kan het voor kosten zorgen. In Italië is het enige land in Europa waar alcoholcontroles kunnen gebeuren op de skipiste en waar een limiet geldt van 0,5 promille. En als je daarboven zit tussen 0,5 en 0,8 promille, dan gaat dat over geldboetes tot €1000 en het intrekken van de skipas. En boven 0,8 promille zijn dat zelfs zwaardere straffen. Stevige boetes, opletten met pinten op de piste dus. Absoluut. Dankjewel, Joos. Wil je hier meer over weten, dan kan je dat lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.